Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto van 27 juli zien we weinig bewolking boven ons land, maar boven Engeland en Noord-Frankrijk ligt veel bewolking. Die bewolking breidt zich in de loop van de ochtend uit over de rest van het land. In het midden en zuidoosten schijnt eerst de zon nog geregeld. Vanmiddag raakt het overal bewolkt en gaat het ook van het westen uit regenen. De maximumtemperatuur ligt rond de 20 tot 23 graden en de zuidwestenwind neemt toe naar matig kracht 3 tot 5. Vanavond vallen nog een paar buien, maar van het westen uit wordt het droog en de temperatuur ligt vanavond tussen de 17 en 19 graden. En morgen dan is het opnieuw licht wisselvallig met een afwisseling van zon, wolken en een paar buien, mogelijk met onweer, en het wordt 21 tot 23 graden. Vrijdag en in het weekend houden we licht onbestendig zomerweer met elke dag een paar buien, maar de zon schijnt nu en dan ook en de temperatuur ligt in de middag tussen de 20 en de 23 graden bij een matige westelijke wind. Vooral op vrijdag kan het soms flink waaien. Ik ben Diane Woei van Weerplaatsen.nl.